Dit is Sexy Friesland. Wij binnen alle keren Friesk. Nou ja, behalve taaien. Wij binnen benijd. Wat maakt het Friesland nou echt sexy? Jim bepalen wat wij testen. De alroende weekend gaan wij een serie maken over wat Friesland sexy maakt. Elke keer begonnen we in deze studio. En tja, dat ging net altijd licht goed. Wie moet beginnen? Ja, moet ik beginnen? Weet ik net. Ja, ik moet beginnen. Ja, nou ja, jongens, Nee, oorlering van. En we vieren wel sabbenheid. Ja, ik ben heel benijd. En wij ben heel benijd. Ik ben heel benijd. Ik ben benijd. Ik ben benijd. Ik ben gewoon benijd. Ik ben benijd. Ja, ik ben benijd. Door op Jim reacties op Facebook kwamen we echt op de mooiste locaties. Maar van sommige opdrachten moesten we nogal wat uithellen. Nou, Taaien, wat heeft leerd? Ik hou geen spuug meer over, joh. En dan kan je snel naar hier beet pakken. Naar hier? Onder hier. Nou, dan loekt hij omheen. En dan Onder hier? Onder het hier. Oh, Jantje. Maar eens de beugel aanloeken. Deze, bovenste. Oh, oh Jantje. Godver. Zullen we vast even proosten? Ja, Moeten we lekker. dat doen? Kadeen, jongen, great. Jim reacties waren geweldig. Je kwam uit Berenburg. En zoekenballen. Van Oranjekoek. Ontroeren was. Maar wat Friesland nou echt sexy maakt, meesken? Dat ben je. Graag ontje. Dit is best wel. Ja, soepla.